Shoulder salute! Shoulder salute! Shoulder salute! En dan gewoon voor wie. Moesten wel een beetje weggaan, anders Joost is niet goed op de foto staan. En dan gewoon voor wie met de steek. En dan wil ik vragen of prinses Menon even naar buiten komen om Tim de steek op te zetten. Ja, zo is dat raar. Wat? Van de verhaal. Shoulder salute! Shoulder salute! Shoulder salute! Tim op pijn gedaan van het voelen. Je moet storen. En dan het allerlaatste Tim. En wel eens, ik heb het juist gewerkt, tegen Prins Germ van de Havermannekes nog even vragen. We hebben een nieuwe oude scepter. Het is eigenlijk de allereerste scepter van Shoulder. Er is weer boven water gekomen. En Tim, hallo in Madrid, heb ik wel en Tim zal dan nu weer met het ganse jaar biezen kunnen houden. En als er een tweet raakt, dan gaat het niet altijd kosten, maar dat weet er al. Prins Germ, wat stikken we veranderen? Salute! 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 En een staat er dan, Prins Tim de eerste, de 8e prins van Shoulder. Laat ik maar een schoot zien. Er is helaas geen prinses, dan zal het in zijn eentje moeten gaan doen, maar volgens mij. Maar die kun je misschien ook overwegen. Maar ik denk best dat het ligt eraan, kind. Goed, mogen allemaal hartstikke bedanken. Of we missen nog geld. Ja, dat vergeten we ieder jaar. Frank heeft ze gelachen. De proclamatie! De proclamatie is dit jaar weer gemaakt door drukkerij de Gloriette. En Tim, de moest het even gaan voorlezen, dus ik ga het eerste gedeelte wel zelf doen. En voor de mannen, goed zo. Op deze heugelijke dag, de 12 november 2006, is het voor Shoulder en een grote jaar hier uit te roepen onze prins voor het seizoen 2006-2007. Zien we wat lustig kijkt, Prins Tim de Eerste. Beter bekend als Tim Raven zal hij dit jaar regeren over het Schuinsverschillerstreek. Prins Tim heeft de volgende titels. Grootste molenmaker van Meersen en omstreken. Baron van de Somie Singel. Beste jeugdleider van Meersen. Heerser over het rijk van de Schuinsmarcheerders. En 8e prins met Shoulder. En Tim, vanaf hier mocht het weer doen. Hier begint ik Prins Tim de Eerste met 11 prinselijke geboeien voor de komende vaste lopen. Punt 1. Dat alle mansluit present zullen zijn op de prins of op de herenzitting en door minstens 13 drinken. 2. Dat alle Meersenaren die dit jaar op wintersport komt, zich alles mogen breken. 3. Dat dit jaar iedereen met de lopen in de kinderoptocht, Justy in de Gwatteroptocht. Punt 4. Namens de tutten nodig ik ook alle dames uit voor de dameszitting. Punt 5. Dat we dit jaar nog meer schoen zullen spuiten als vorig jaar. 6. Dat Gerels en Zonder Scheef door steunen ook deze carnaval des te jaar zullen amuseren. 8. Ja, 7. Dat we er dit jaar samen met de aanhouders en de vuurmelkers een onvergetelijk carnaval van maken. 9. Dat is de steukers, lui met lang gezichten en vrijwilligers dit jaar meer al gauw aan de winterstop beginnen. 10. Dat dit jaar overigens aan de kranken en aan de bejaarden lui wordt gedacht. Dat is weer anders dan amuseren. 11. Dat hier bij deze vastelavond allemaal zijn uitgenodigd op onze prinsreceptie met een houvast band. Te geven in Meersen, 12 november 2006, Prins Tim de Eerste. Shoulder salute! Shoulder salute! Shoulder salute! Goed Tim, natuurlijk willen een aantal jullie hier te mij nog even feliciteren. Dat zal ondertussen nog in muziek rijden. Maar het is hier het lastig dat we een ene trap hebben. Dus wil ik vragen, wil ze even voor de waarheid goed stoel, zodat iedereen